wat aan het boerenwerk van Jertiet stinkt, zocht Beulgen de Maaljefarm. Het werk kwam dan ik bod op de Beulen gewoon. Maar op de vaak Lietse Frieske plaatsen wien alle handen welkom. Ek de boerin en fam kon maar aanpakken. Blik op Zouder liet jou het boerinnenwerk van de jaren 40 en 50 zien. Doe wie boer zoekt vrouw geen spultje, maar needzaak.